Kijk, ik vang mal aan. Vreemd me dat we fresh waren aan stap zaten. En we gaan nu denken aan het leven. Gracias. En voor wat we zijn, voor wat God is. En wunderbar dat God dat zo viert dat Carlos over het evangelium van die richting ons erklären dat. En we worden nu in een serie aangegaan van God. Wel dat we een eeuwig natuurlijk leven vieren. Niet normaal. Niet zo natuurlijk als deze wereld dat wijst dat als onze natuur is, sondern een eeuwig natuurlijk leven. En we zijn daartoe geschaffen. Ik mag mal dit beeld wijzen als titel. We zijn daartoe gemaakt. Dat we een eeuwig natuurlijk leven leven. En dat heeft iemand die wenscht zich dat zo zeggen. Dat u, dat ik een eeuwig natuurlijk leven leven. En dat is God. We hebben dat met grote vrede. En ons werkje en ons vieren. En dat ganze potentiaal aan ons uitholen. En ik mag maar zeggen, potentiaal is dat wat op binnen is en wat meilig is. En wat God naar je doen heeft. En wat hij kan met ons doen. Dat is zijn ziel. Buiten je weinig, dat woord buiten je weinig. Bedoelt niet normaal zoals al het uitzet, sondern buiten de norm. Buiten dat wat man zich kent. Nog veel meer, nog veel groter, nog veel breder. En dat is wat God wil. En mij kan bij hem voorbereiden dat je danken met al dat wat God aan ons al, dat we zijn mij al geprecht heeft, wat hij hier erleven met de Siemende. Dan kwam de pandemie, wie werden damals aan saladas. En dan hield alles aan. Dat speelt zich zo aan. Alles wat we als Christen ver hebben, het wordt aangehouden. En ik vroeg me, wat is los? Hoe is dat alles wat God ver heeft met ons? En we komen dan met die boodschap, dat de wereld komt met die boodschap, afstand houden, sana distantia. Ja. En God zegt, krijgt dat je een verbind je, schafft hoop, liet je tjanen, wist je het leven. En de nächsten leven, de boodschappen die we dan krijgen van de wereld, is dat Jezus wordt zich ook impfen laten hebben. Jezus wordt zich ook distanziert hebben, hij wordt het respectiert hebben. En dan mooi dat het ganze evangelium wat we kennen. Ja. En dat is plus, wel, we zijn te moed als mensen een beetje. En dan nog wat het evangelium leeft, dan nog wat het evangelium verkondigt, dan nog verstaan we de Bijbel, dat we leven dan ook zo. En als we dan salaas weer, ik dacht plus, dat jet niet. Dat is toch, dat jet toch niet, we hebben een opdracht. En dan wordt alles aangehouden. Ik roep dan pastoren, we hadden dan aan die tijd al veel beziehingen, de pastoren. En ja, zeiden ze, we kennen, en dan een maakt de tjoit in je stoof op, hoe je aan het straffen worden. En dan weet je de R3. Die wat de tjoitje hier. En dan weer aan ze verzeven een tjoitje wat het aangeloot had. En die weer voets, hij weet van die tjoit, een stel daar, een stel daar, en een stel daar, we moesten die distantie houden. Dan hadden we een meeting. En dan zei hij, dat jet toch niet. Dat we zetten blijven alles toemaken. We moesten nu krijgen die mensen die in angst leven, dat evangelium brengen. En nu zijn die vlecht op. En dan eindigen we ons daar, met schwarm hart. Iedereen wordt doen wat hij leeft. Wens wie daar komen we niet. En dan dacht ik, dat is plus. Dat is plus zo leicht voor ons mensen. Want we niet alleen het is, dan leven we evangelium, leven we Bijbel, leven we geloven. Want met schwaas, draait we aan strijd. Hars een beetje wat de wereld zegt. Satan ons distanziert aan. En proberen zo dat je het leven te komen aan. Die wat aan deze wereld te zeggen hebben, te je volgen. En we zijn beroepen God te je volgen. En die tijd hadden we al veel erleefd met God. We woonden daar, wanneer je dat nog zei, kennen, en Saladas, dicht bij Ciudad Juarez. Je hadden veel zaken al erleefd, waar God ons geschoven had, wat God beweegt had. En we hebben in de Meilischchat aan een school, de China schooltussen, verre school aanvangt, een schoolmateriaal te spenden. Die hadden een studie gemaakt, de municipaliteit daar.
Dat er veel om Kenia wäre, die können nicht wohl mit einem Heft zur Schule kommen. Und dann kommen wir so eine Schule nennen. Praktisch die ganze Gemeinde muss mit. Waar de Schule eingeladen, den Tag und alles mit der Municipalität helpt. Und het wäre so am 5 Schulen, wo wir können ankommen und das Evangelium predigen, weil es in Mexiko auch verboten ist, von Gott zu reden an der Schule. Aber die wäre auch, wenn es da Scheintja kommen. Dann hat wir viele andere Sachen noch. Und Juarez, die sich auch ein Mann, ich möchte das als Beispiel hier vertellen, und je mitmachen, wann je hört, was ist, dass je hier ans als Gemeinde. Want dit is de Gemeinde hier. En hier dat de Gemeinde. Er was een man die zeer komisch het leven führt. Nachher war wir noch an, dass hij mit Dämonen zu tun hat. Weil er hat mit eins ein Verlangen, hij soll für Kenia was tun. Wir hat al ziemlich viel gebeten, Bibelstudium gehabt. Und dann sagt er, ein Formel. Dann wird er all 2 Sonntage hier vor. Tschetje. Wenn Kenia hem fehlt wird. Und dann wird er ganz um ein. Sagt er, wie kann ich das entscheiden? Das ist ein Fehlchen haben. Dann sagt er dem Formel und fragt Gott, und dann hat er die Wiese. Wo du Frieden hast, und den Tschenja haben abforscht, und mit den Rätseln, wenn du fehlst, das essen, und dann sagst du, das war Hölle, und ich habe streiten, dann wollen wir uns ein paar Breiter wieder kann vor, und Tschetchen beten, und sagen, ob das ist. Und dann wollen wir uns entscheiden, auf Gott will, das ist jemand, wo wir nicht sind, für die Tschenja haben was tun oder nicht. Und so passiert das, bevor Gott führt dem in Kenia hem. En dan zei hij, als hij dan abfuhr, hij velde ze wijn tot thuis weer. En dan voeren we als paar Breiter daar nog aan, velde dat zelfs. En dan vangt dan een arbeid aan. En het werd het warje en 1 september en Juarez. En dan kunnen we dan evangeliseren nog een jaar later mal. We hebben nu een wassen, wo man kan loskomen, dat we een geloofje Kenia hem. En een ehepaar dat werkelijk in geloven leeft. Zij hadden geleerd beden, waar God dat Kenia hem vieren zal. En ze vertelden ze ons dat. Ze hadden manchmal een list gemaakt. Dan werden ze in de negocios gegaan en zeiden, ons veel dit, ons veel dat, ons veel dat. En bij een gebetsstrafe, wat zij hadden, had God aan gezegd, dat is niet de rechte was. Ze moeten met mij reden en hij wil je geven. En dan seitdem praten ze nog niet meer. Ze schrijven allemaal een list op. Zum morgens klok 4, zum morgens stonden ze op te beden. Leiden God de list ver en ze zeiden, het zijn nu al eeuwig 2 jaar. We hebben nog niemals niet eten gehad voor de Kenia. We praten het China meer. We vragen China impresario. We zeggen, bless God tot. En dan zijn hem erleeft we door. En dan voeren we door evangeliseren. Maken 3 etappes. 1, 2, 1 ziet. Breiden de jugend ver. De gemeente ver. Weer van 3 koloniën. Wo we door aanvoeren. En nachher nog op de stad bij China hem daar een aanzet maken. Die ganze van huis tot huis kunnen we evangeliseren en aanladen. We willen dan nog een programma hebben. En na dem Programm willen we de nächsten deel van dem Vario erreichen. Wir ferne Fortschritte, die Gott schenkt dir. Dann bei der Feria Agricola, teins ja hat jent al geredet von Ascension der Stadt oder Spiele, hat einmal eine Feria Agricola so 1 Oktober am November nennen. Hat wir einmal ein Puesto. Und das Bild, das möchte ich deswegen wiesen, wenn Sie gestern auch bei der Feria oder hier bei der, die Leute sagen, das Jahrzähl, für mich war das Mercado sein. Da wird man auch seinen Stand haben. Und mit Bibel und Traktaten. Und dann sagen wo je het wieder. We worden daar sowieso deze week nog van reden. Maar dat wäre Möglichkeiten, dat Evangelium te vergunnen, dan wäre veel andere nog. En ik mocht niet alle abreden. Maar dat wäre alles im Schwung. En veel het hier dan ab. Als we zeggen, de Welt sagt, het is niet gefährlich. En dat heeft mij zeer beweegt. Wat is ons God? Wat heeft hij met ons ver? En wat doen we als christen? En wat met we? En wat zitten we? Voor wat leven we? En hij mocht ons aanladen, een visie wieder te schaffen. Wat dan mij dan aanstond, wat nachher ziemlich tweeënd, daar is andere Fehler, aber de Pandemie mocht da sehr goed met en halb ons. Dat weet zum Beispiel, als hij al dat erleven deed. En dan geloof ik dat we God zijn visie, dat we ganz Mexiko erreichen deden. Die Arbeiter, wat er aankomen, komen uit al deze estados, wat ik hier nu wijzen. Ik mag plus eenmaal dat beeld wijzen. Dat we meelig, plus van saladas. Al deze estados met het evangelium te erreichen. Mensen de Arbeiter aankomen, honderden en duizenden en de jeen. En wanneer we die evangeliseren kunnen, neemt dat in ganz Mexiko. Namens de voeren, het winter, war dat 3.
Al dat hält aan. Mensen wie als christen wat ganz andere tijntje. En meestens, als we dit maar willen terugnemen op den punt, dat is ons leven. En neemt dat als beispiel voor jullie mensen, voor ons als mensen. We denken manchmal, dat is het. Ja. En God heeft zoveel meer afgehaald. En hij plant die visioenen en je nana. En wel de leven, zacht hij, redt ervan. Wanneer het een falsche visioen is, dan wordt zich sowieso optellen. Wanneer je miteinander reden, miteinander bidden, en dat is geen fehler. Moet een falsche droom te hebben. Moet een falsche visioen te hebben. Dat hij nog niet dran is. Of je moet het mitteilen, damit dit passeren kan. En God denkt zo in de ganze wereld nemen. In de ganze wereld. En die en uit, we zijn deel daarvan. Hij wil dat we een buitenje weinig het leven vieren. En wat betekent dat? Dat we ons van hem vallen laten. Dat we nog aan ons leven meten. En nog zijn visie. En dat wat hij hierbij geschreven heeft, ook wat hij aangearmd heeft. En dat we niet zeggen, nou, nu is het een beetje zwaar. We hebben niet geld. We zijn nog maar kwijt am Anfang. We zijn een kleine gemeente. We weten niet hoe we aanvangen. En dan zitten we. 1 jaar, nog 1 jaar. En manchmal neemt veel het af wat God al aangevangen heeft. Net zoals in mijn leven en ook zo met je mensen manchmal erleeft. Bloos wens we niet handelen. Bloos wens we deze visie niet uitleven en mitteilen. En God wil dat we grote zaken doen. Oder? Hij wil, daar is ons, grote zaken doen in deze wereld. Dat de wereld ervoor kan. Wer Jesus chant, wer in Jesus leeft, wem God viert, dat buiten je weinig dingen. En we worden in deze serie allemaal meer nog erkennen, dat zijn. Omdat we niet zeggen, dat is normaal. Na de pandemie kwam allemaal wat de boodschap, nu komt een nieuwe normaliteit. En wat wil dat? Die standshouden, tappen wakkerbroeken, niet te dichtbij komen. Dat is alles je boodschap. En we moeten als christen entscheiden wat willen we met dat. Waar willen we leven? En vele van ons christen. Hij zegt, Jezus wil het ook respecteren. Jezus wil de impfung nemen. En hij wil ook nog verstootjingsimpfung nemen. Wens de krankheid allemaal breder wordt. Dat had christen gezegd. Dat kwam aan de medien. Jezus wil ook de tweede impfung nemen. Ook de derde. Wens hij weer gehoorzaam zegt, we zullen ons de regering in je ordenen. En het is plus, wens we niet klaar hebben. Wat God voor een visie heeft. Ik vind dat deswegen ook fijn dat God dat ze viert dat we zondag met diesem thema hebben. Wens, dus Carlos zegt, hij maakt mij de ogen op, hij maakt ons de ogen op en we worden blij mee herkennen. We kunnen niet zeggen, ik weet dat al alle. Net wat je dat nu moet zeggen, dan weet je dat vielleicht ook. Nee, dat is een ständig opbedden. Wo God ons ogen op maakt, wie dat viert. Wens we van een geschichte komen, dat is echt langzaam. En ik ben zeer dankbaar dat we nog meer hier van bij nächsten Mal. En dat je mensen richting waar je boeren worden zien, dat is een riesen zijn. Want de voorvaren, is echt hoe we worden het evangelium verbreiden. We worden niet plus verantwoordelijk. En dat je met veel mensen dat erleeft, wat het van een onderscheid is. Want ze ouderen, een groot ouderen, niet van het evangelium verbreiden, tjanen, niet tjanen willen. We dat in de China, de nächste generatie in de eeuwigheid. Van daher is het wichtig dat God zegt, ik heb een grote visie met de mensheid. En dat is een die je toelt. Mensen alle die mijn tjanen gaan verloren. Deze drooms, deze uitvoeringen vinden we in deze wereld. En in mijn jonge jaren had ik veel van dit gedroomd. Veel van dat weer naar voetbal, het soccer wat je zei, ja, leven. Als God mij roept, en dat moest opgeven, dat we ook een van de zwaarste dingen. Dat hij terug stoppen moest, met dem ganzen verwas te komen, en na maar beter te worden, en deze wereld daar vermenschen. En God zegt, ik heb een droom, eeuwig natuurlijk het leven. En we hebben mensen in deze wereld, die God niet kennen, die doen eeuwig natuurlijke zaken. Deze zaken wat we daar zijn, veel van dat is eeuwig. En manche van 7 jaar. Met toerad vooraf, van 7 jaar schreef een papa een klein met toerad, en dan eeuwig. En zijn papa weer ook een kras voor. En dan 12 schreef een raadred, en 15 nog een raadred, dat je hebt een competentie als een ander. Het is een ganse leven. Je hebt het bij voetbal,
Ze het het bij andere trainingsprogrammen, bij bike cross en veel het andere. Wie willen Ruud, wie willen Maya. Dat zijn aanspannen. Wens Gott aan ze gemaakt heeft. Dus ik weet niet of je movies kijkt. In mijn jongere jaren heb ik veel movies gekeken. En daar is een man wat ritje. Of wat je filmt. Dat is niet werkelijk kijkt. Eeuwen natuurlijke zaken. Mannen die bloß keine Iranse chan. En allemaal bezit komen. Oder allemaal vrij komen. Vele met te volgen. Maar ze komen daar. Dus man. Die heeft mij zeer beïndrukt. Besonders bij die 3 filmen van Rocky Balboa. Alles stoltschillen. Wens, even natuurlijk, ik kan geen in dem. Hij heeft nog zaken gevierd, dat je filmt, wo hij en de natuur en wild en wüste, het komt allemaal daar. Het is een mens, die trekt man niet onja. En ik geloof dat is de visie wat God met iedereen van ons heeft. En nämlich als Gemeinde, nicht als Einzelne. Das sind allemaal einzelne Menschen. Einzelne Personen, die Rütag. En de wereld ziet ons allemaal wat dat presenteren. Dat is dat pijzen en dat is dat koude. En dat koude event. Dat pijzen is erg stootje, maar dat koude event, dat is een man. Wie had de boodschap van het evangelium her? Het is ook een man. Jezus Christus. Die heeft gewonnen. Ja? En die deed even natuurlijke zaken. En de mensen komen in dem stromen vol. Wenn sie willen erleben, willen zelfs dat hebben. En wat je het moet te schreeuwen. Even je recht Gottes. Ja, Jezus moest gerecht worden, moest eenmaal klaar gemaakt worden dat bedoeld is en dat er een deel op is om met God te reden. En dan komt dat even natuurlijke, weet je, in de hoogruid. Zeer weit komt wie. Zeer weit kan Gottes Gemeinde. Die mensen, beetje wat die in de vergangenheid gebuut hebben, je geschreven hebben, je doen hebben, dat is onleeflijk, ohne Gott. Veel is met Jester passiert, met Peisemaasten. Dit is een fijne schöpfung. Ja, je maakt van mensen. We hebben een uitrusting. God wil niet meer dat we even natuurlijk leven. Sondern heeft ons ook de uitrusting gegeven. We hebben dat alle. We hebben dat alle gekregen. De waarheid. De gerechtigheid. De welle. We den geloven. De rading. Zijn woord. En dat je beet, gemeenschap met God. Dat hebben we alle. En zegt, trek je tot aan. Dat is de uitrusting voor dat eeuwig natuurlijke leven in deze wereld. En ohne dit kom je niet weit. Dat je komt nog niet aan. Dat is Gottes aanleggen. En dan zie je wie dat zeggen. Ja? Met God kan ik alles. Maar ohne dem ook niets. En dat is zo neidig, dat we erkennen God heeft wat groter voor. En willen niet zetten blijven. Wel ons vallen laten van dem, dat hij ons dan viert. En die visie heeft wat hij heeft. En die willen gaan. Of dat dan voor ons vlees veel kost. Of dat vielleicht ook hier en daar een leven kost. Nou, willen gaan. Hoeveel gemeenten zijn in deze wereld? Die schrijft je mensen uit. Die zijn zich ziemlich zeker dat er niemand meer terugkomt. Wens de wensen dat er eens paar dagen, paar weken, paar jaar aan dat land evangeliseren kunnen. En ze weten dat. Vielleicht komt er niemand meer terug. En dan schrijft je frasch. En ze gaan frasch. En ze bidden en kämpfen dat het evangelium, dat de naam Jezus bekend wordt en niet dat zij bekend worden als gemeente. Niet dat zij, dat mensen bekend worden, sondern dat het evangelium bekend wordt. En dat is Gottes stroom. Grote zaken. En wanneer we dan met Epheser kapitel 3 gaan, wo Paulus ons met aanneemt en dat gebed, en zegt, het kämpft dafür. En die kampf is voor mij, dat is echt dat verstaan bad vandaag. Wenn es das an Christus passiert ist, am Heiligen Geist passiert ist, an seine Menschen passiert ist, an die Menschen passiert, die Gott braucht, um das mal im Schwung zu machen, in uns als Nationen, nicht Juden. Und Paulus hat das Gebet, und das Gebet steht für Gott immer, jeder Tag. Und ich brauche das sehr viel für mich auch. Und wenn ich für jemanden bete, wenn ich für mein Leben bete, und für die Verbreitung vom Evangelium. Epheser Kapitel 3, Vers 14. 14 bis 21. Epheser 3, 14 bis 21. Das war ein Beetminitje neu, für dem Vater, von dem jede Vaterschaft, oder von allen Nomen, oder alle Vaters kommen, die in den Himmel und auf die Erde benannt sind. Vers 18. Hij mocht uns geben nach dem Reichtum von seiner Herrlichkeit, dass wir mit Kraft gesteuert worden, der seinen Geist
een aanwendende mens. Dat zijn aanleggen in je bed, dat we stolz worden, maar nur Mut von Gott. Nicht nur Mut von uns, nicht nur Mut von uns beten, von unserer Verstellung, nicht nur der Mut von dieser Gemeinde, von der Gruppe, von den Menschen, sondern nur der Mut von seinem Reichtum und Herrlichkeit. Dat der Christus, daar den Glauben, en je Harte wohnt, en je een leven en je wartelt en je grond zijn, damit je am Stand zijn, met alle heilige taub, komplett, vollkommen te ervatten, dat mijn begrijpen en dat mijn leven, want de breid is, want de lijn is, want de hest is en want de diep is, en de leven Christi erkennen. Ik mag dat eenmaal betonen, dat hij zegt, dat je dat begrijpen en ervatten. Dat is in je bed. En niet alleen dat is in je bed wat we ständig moeten bidden als Christen. God schenkt ons dat. Werkt dat aan ons. Dus hij hier zegt, ik ben mijn knij voor dem Vader. Hij mocht je dat geven. En naar dem Reichtum van zijn herrlichkeit. En niet naar andere moed. Eens aan mij hier de ganze herrlichkeit. En we nu Korinther 2 neeën gaan, dan zegt hij, dan wat zijn ook je zijn heeft, wat zijn ook je hiet heeft, wat zijn je dank, dat zijn je Herren erdacht heeft, dat heeft God die voorbereid, die am leven. Dat is wat dat Eva natuurlijk meer als wie dreimen kennen. En hij zegt, wat zijn ook je zijn, zijn ook je hiet, zijn verstand je dacht, wat je dacht heeft, wat God die voorbereid heeft, die am leven. Dat is Gottes plan, Gottes visie. Grote Sache. Wat de wereld plötzlich nicht mal erdreimen kann. En viele Teile van dat wie Christen zelfs niet. Wanneer we ons handgeven, maar Gott ook op. En hij wijst, hij viert schreden, dat is ongelooflijk wat er passiert is. Johannes, in 1. Johannes kapitel 1 lezen we, wat van aanvang aan weer, wat we hield, wat we met eigen ogen zijn, wat we gecheckt hebben, en wat onze hein aangevoerd hebben, dem woord van leven. Oder dat woord van leven. Dat leven is ons vergevierd worden. We hebben het gezien. We bezeugen dat. We verkondigen dat als eeuwig leven, dat de Vader, dat het leven beam Vader, en dat is naar ons gekomen. Vers 3, wat we gezien, gehoord hebben, verkondigen we ook junt, damit ook je gemeenschap met ons hebben. We aber hebben die gemeenschap met dem Vader, met dem Sohn Jesus Christus. Wanneer we aan Epheser denken, wat hij daar zegt, dan lezen we verder vers, wat hij eerst las, dan zegt Paulus, mijn opgave is aan het licht te brengen, en dit licht te maken, wat God, die alle dingen überhaupt eerst geschaffen heeft, en je heimen heenere gardien, en je heimen de ganze tijd gedaan heeft. Daar is jener Jezus, zoals je zendt, die te de gemeente hier, zal dus buiten je weinige plan Gottes bekend gemaakt worden. En sogar zo dat de engel daarvan reden. Eens zeggen dat de engel daarbij spreekstof hebben, dat die daarover vertalen kunnen. Andere übersetzungen zeggen dat het bij de onzichtbare wereld bekend wordt. De Plattische Bibel übersetzt vers 10, dus Epheser 3 vers 10 zo. En onze tijd zullen alle herrschaften en gewolten, die aan de hemelse welten, daar is de mens zijn, waar rijk God aanwezig is. Dit wie zo als God zich dat van eeuwigheid her vergenomen had. En nu dat Jezus Christus aan zijn Herrn uitgevoerd heeft. Gottes droom is, dat dit zichtbaar wordt in deze gemeente. Zij wie wat van opdracht wie ha? De onzichtbare wereld zal Gottes wijsheid erkennen. Daar is de gemeente. Dat wat hij hier deed. Dus in bed Paulus erom, dat je aangeworteld zijn, verstaan, want de breid is, want de hest is, want de diep is, want de lijn is, van de lijf Christi, van zijn plan. Dan met alle wereld, alles wat existeert, zichtbaar en onzichtbaar, van hier, we wijs God is. En wat hij van plan heeft. En wat hij denkt. En wat weet hij wel. Wat voor beeld hast u van een Christen vandaag? Als het dit beeld in de ganze wereld aan te komen, wens wat aangevangen heeft.
das ganze Bild von uns Christen, von Gemeines, für viele ist das sind die Schwachen, die haben nicht eine gute Meinung, die weten nicht gut, was sie wollen. Die kommen dort helfen, sind auf eine Art religiös. Dann einzige sagen, hat selbst erlebt, dann der Frühes. Mein Konzept sagt einer, als wenn du Christ wirst, hast du bloß nichts mehr zu sagen. Wenn du Christ bist, dann wird bei der wichtigsten Sache von dieser Welt, von dem ganzen Leben, muss du still sein. Und viele Mal habe ich das Bild selbst gehört von Gemeinden, bevor wir an Gemeinden ankommen. Und manch einer sagt, wenn dort Gemeinde ist, will ich das nicht nennen. Und wenn er dann an Gemeinde kommt, das ist beziert, und ja Christen kommt, mit freiem Hort, mit viele Mal diese große Vision von Gott will, und ich will reden, und ich will das wiedergeben, dann erlebt er uns. Wacht mal, ich habe das in meiner Gemeinde mehrmals gehört. Da mal ich mal ein paar Monate Christ sein, dann wird es sich auch noch dullen. Dann wird das auch noch leer gehen mit dir. Das sind Sächte von Gemeinde, von Christus, von Gott nachfolgen, und ganz falsch sind. Gott hat immer natürlich het ver. Und wir hellen das viele Mal ab und sagen, wie hier het is im Gott. Die sind traumhaft. Die sind planhaft. Die do jahrelang, hunderte Jahre lang das vorbereitet haben. Am Geheimen. Und als Jesus kam, als der Herr Jesus kam, war das alles offenbar. Und Paulus sagt, ich sie beroepen. Und die Gemeinde ist beroepen, dat offenbar te maken voor de ganze Welt. En we willen daaraan trouw zijn. Wir werden noch Gottes Bild geschaffen, omdat wir zien, ganze Sinne, was da spielen. Ich weiß nicht, ob ihr das Wort was da spielen kennen, aber das wer uns anschaut, in dem hat Gott spielen. Seine Wahrheit, sein Euer ein Sinn, seine Leben an den Menschen, seine Helligkeit, sein Plan, seine ganze Vision von einem übernatürlichen Leben. Dat Menschen einfach sagen, das will ich. Das will ich channelieren, das ist Gott. Und diesem Gott will ich nachfolgen. Ich gebe mein Leben an. Vielleicht denkst du, meine Fähigkeiten reichen nicht weit. Vielleicht denkst du auch, die Sünde, die hineingekommen ist in diese Welt, die hat das alle uitgelacht. Als Gott sagt, ich soll ihn für mich in die ganze Welt annehmen und herrschen. Ich würde sagen, Adam wäre ein übernatürlicher Mensch. Die gehen auf alle Tiere noemen. Die zijn niet meer fähig, die Tiere alle einen Namen zu geben. Die zijn fähig, die alle zu behouden. Und je hebt über 1 Million Tiersorten. Nicht bloß Tiere, sondern Sorten. Und er hat verschiedene Namen. Und an der Sorte hat noch viel verschiedene Namen. Und ein Teil davon schauen wie ein kleiner Teil. Und manch einer sagt, das sind alle wahr. Aber wir haben alles, was trägt an Jesus Christus. Jesus ist gekommen, alles was da raufgebucht ist und was da verloren gegangen ist, was Gott uns nicht gegeben hat, wenn wir in Sünde geboren werden, dann hat Jesus, weil er trägt und nicht nur da trägt, sondern er hat das zum Utteilen, er hat das zum Utleben, er hat gesagt, ich will ihn geben, ich will ihn verteilen, ich will durch meine Gemeinde. Selbst die ansichtbare Welt sollen weiter und sollen erkennen, sollen davon hören und sollen das ganz verstehen, was die große Weisheit Gottes ist. Und weil du und ich Teil von dort zijn. Wat bij ons veel passiert is, ons gewissen van onze Sünde, dat het gezag dat je in ons steht, de ganze Pfeil van Satan, ons schlechtes Gewissen, hält ons veel mal tegen. Wir haben ein Denken von, ich kann nicht, und ich sehe gefallen, und ich habe diese Fehler gemacht, und ich habe jene Fehler gemacht. Und Gott sagt, alles vergift. Komm bloß nicht mehr. Sonst bleibst von mir wasch. Und das wie erst jeder bleibst an ihrem Gerecht, an ihrem Zorn. Laat die roepen, laat die aanzetten. En wat Gott die aangeeft, deel dat met, dat dat wassen kan, dat dat wiedergeht. Sonst hältst du das alles ab. En wat Gott te dir redt, dat je het in die Menschen an, dat je het in andere Menschen, om te zijn wat is dat, omdat dat wassen kan, wat Gott verhaft. Gott heeft ons uitgerust. En dat skrijten doet wer du bist. Of du ein Lehrer bist, oder ein Arbeiter, oder ein Businessman, oder eine Regierung schaffst, oder Hausfrau bist, oder Mutter, oder ein Peluquero, oder ein Schüler, of du ein Pastor bist, kriegen dann Geld für allem.
für jedem, der sich Gott handjeft. Onze Welt heeft een ganz tweeënig beeld van God en van zijn gemeente. En we doen nog je prechtpas met dat beden, dat God die een klaar beeld heeft van zijn plan. Eens van onze vergangenheid, als veel het met je precht, wat ons dat niet laat zijn, wat ons niet moet hopen laat, ook niet God door aan bidden. Wie zijn geschaffen, omdat we een buiten je niet leven vieren. Want wie de Christen beetje wat de eerste jaren weer, die hadden niet tussen kamp. Die hadden ganz andere kampen. En ik mocht een paar tijd namen, aanleeflijk, wat we daar vinden. Want wie Petrus en Johannes zijn in een tempel gingen, dan heilde die daar een man. Dat ging dan niet plus om heiling. Dus als de mensen aan ons stonden en aankijken en zeiden, wat zit je zo blij? Dat heeft niet wie gedaan, dat heeft Jezus gedaan. Dem je hem Schritt genagelt hat. En daar vangt dat aan, dat endlich wilde Petrus en Johannes aanbeden, dat wonderen wat dat voor mannen zijn. Dan zegt dat is niet, dat is Jezus. En ze wijzen voets op Jezus. En aan de andere beispiel, een militairhauptmann, een militairman, de machtigste rich, een militair en een macht, nämlich een römischer Hauptmann. Als der Petrus am Helpbad en rande en smijt zich voor dem Hahn en bidt hem aan. Dan zegt Petrus, ik zie plus een mens. Sta op. En dan vertelde hij wer God weet. Maar dat weet, dat wat de Christen dan moest hadden. Wer een Christ weet. Die waren meest voets als een God aan je zijn. Die moesten dan met kämpfen, dat hij anders als God, dat hij anders aanbidden deed. Wens dat Ganze so groot wees, so übernatürlich. Want wie dan denk je aan de mensen in de stad Lystra, wo Paulus en Silas predigen deden en wo God het evangelium bestätigt en komen die aan en zeiden de Götter zijn mensen geworden, die zijn die ons. En de verste van dem land of van der stad, die bracht assen en schop en wat is het opfer en deze twee mannen aanbidden. En Petrus en Silas, die verrijden ihre Kleider en zeiden, wat doe je daar? Wat doe je daar? We zijn maar mensen. We zijn maar mensen. Maar God weiß, is übernatürlich. En dat is wat er fehlt. Dat we een demoed aan ons hand geven en dat de mensen abchecken en dat we denen zeggen, wat nu passiert, is God. Check naar dem. We zijn maar mensen. Maar we verwechseln dat en zeggen, we zijn maar mensen. We kennen niet veel, wat ook niet veel passiert. Dan is nog die in de gemeente. Dan is dat nog mijn vader. Dan is dat nog mijn familie, mijn broer, mijn zuster. Dat wordt niet zo doen. Wel een vernünftig gottesdienst hebben, wel een fijn programma hebben. En dan wordt dat is maar zo min als dat al gaat. Laat die roepen voor buiten natuurlijke zaken. En God wordt groter doen. De eerste gemeente moest dan met kämpfen, dat hij anders aanbidden. En wie zet je manchmal aanbidden? We zijn een betere gemeente. We hebben betere programma. We hebben niet ganz so veel troubles. Maar wat dat talen dat is, dat we even natuurlijke zaken doen, dat God laten werken in ons. En dat andere mensen zich God doorschmieten en zeggen, ik wil die ook hier. Ik wil die hier. En wel de mensen uitscheiden dat evangelium verkondigen, wat God voorbereid heeft. En geheimen, voor veel is dat nog geheimnis. Voor veel weten niet. En dat ze dat erkennen, dat God even natuurlijke zaken doen wil. Hij heeft ons geschaffen, dat hij. En dat is wel wie dat ook. En dat is wie ook. Ja, we lezen zeer veel im Alldag. We lezen zeer veel in dat materiële. En ze zijn dat te geschaffen. Maar wanneer God ons ervalt, dan hebben we nog veel andere dingen. En dan doe je best, wanneer je arbeid doet, du best die Europa even natuurlijke zaken te verkondigen. Wat God voor die gepland heeft, die am leven. En nog God ons deze ogen opmaken, en dit verständnis, dit is een geloof hier. Want we zeggen hier, ik zie hier, zwakker mens, leer die nog maar kennen, wat je wel die paar leren God, om een visie te krijgen van dat, wat du voor hast. Mag God ons dat schenken. Dat is een respect voor zijn macht, het ziel,
dat zelfs bij ze is aan alle machten en aanzichtbare welt, dat is mijn leven, erkennen we wer God is. En we hebben mijn debuut, en we hebben het evangelium verbreitet in de ganze welt, en we alle deel zijn daarvan. Alle bidden. Herr, ik dank die, dat u ons gemaakt hast, en dat we dat weten. Dank dat u zo'n grote droom hast, zo'n grote plan. En als die allemaal je had, als du Adam en Eva mocht, die plan wie dit. Groot, breed, en mensen, met mensen en durch mensen. En we holden ons onderwijs informatie in. En we hebben vele zaken de falsche informatie in gekregen, in genomen. En het leven wie zijn het gaat. Voor dat leidt ons. En ik bid die met Paulus, schijnt ons opene ogen, dat we erkennen wat u verhast en wat u voorbereid hast. En je hebt ons een welje tot te zeggen, wie zijn die dit bekend maken moet. En wie wil het uitleven. Bij die zijn die ons als verzameling, zijn alle christen en dat is de ganze jeen. En maak ons bidden, een rijd voor dat wat u ons wijzen wist. En je hebt ons wellicht en welje tot die te harsen en doen wat het kost. Die te leven met gansem hart en dat niks anders en ons hart zo vol wordt als dat wat u wist, die woord, die juist, die plan. En schijnt dat aan die genade, dat tussen iemand dat u natuurlijke channeliert en leeft, omdat we een vier zijn dat veel aanstetje wordt, omdat beleefd wordt wat u verhast. En dat u het wordt, dat man zich wondert over de wijsheid die u hast. En dat we alle eer aan ons wijschuiven en op die lijntje. En Jezus Christus bid wie dat en danken die. En ze hast nog veel ver en we zijn bereid die te harsen. Amen.